Goedemorgen en welkom bij Vlogmas dag 24. Het is vandaag kerstavond en ik wil jullie alvast een heel fijn kerstmis wensen en een heel fijn 2017. Ook al ben ik daar iets te laat mee, besefte ik me vanmorgen. Ik had het eigenlijk in de vlog van, denk ik, eergisteren moeten zeggen, want jullie zien deze vlog pas na kerst, zeg maar, op tweede kerstdag. Op 26, dus ja. Het is ondertussen, hoe laat is het? Dat vind ik altijd leuk om eventjes de tijd te geven. Even kijken hoe laat het is. Het is 10:30. En wat heb ik al gedaan vandaag? Ik heb vandaag mijn vlog bewerkt. Die is nu aan het uploaden daar. Die moet nog denk ik 1,5 uur met verwerken erbij en dan gaat die online. Ik heb mijn eerste kerstbrood zeg maar aan begonnen en die is nu in de eerste keer aan het reizen. En ik denk dat ik daarna ga beginnen aan mijn cake die ik elk jaar maak. En de cognacboter die daarbij hoort. En de eerste pakjes zijn ook al gearriveerd. Oh nee, andere kant. Het lijkt wel alsof het elk jaar erger wordt. We doen elk jaar gewoon hetzelfde aantal pakjes. Maar het lijkt wel alsof ze elk jaar groter worden. Dus ja, dat gaat nog leuk worden vanavond. Dus eigenlijk niet superveel dat ik nu nog moet doen. Ik ga straks nog een video filmen voor vanmiddag die om 4 uur online zou moeten. Ik ga nog een tweede kerstbrood bakken voor de ouders van Zoe, van mijn vriend. Want daar heb ik de vorige keer ben ik daar niet aan toegekomen. Maar ik moet even, we hebben maar één oven, dus ik moet even de tijden een beetje kiezen. De eerste is nu in de eerste reis voor 1 uur. En als dat uur voorbij is, kan ik het tweede beginnen maken. Aangezien dat ik dan net met de oven goed zit. Maar ik denk dat ik die cake nu ga maken. Want dan kan die nu, terwijl dat het ding aan het reizen is, mooi in de oven. Dat moet ook wel 1 uurtje in de oven. Dus dat zou helemaal goed uitkomen. Dus ik denk dat ik dat zo ga doen. De keuken is ondertussen ontploft. Maar mijn vanillecake zit in de oven. Dat is dit recept dat ik elk jaar maak van Nigella ook. Deze. Ik heb nu wel niet zo'n vorm, maar ik heb wel een tulbandvorm. Maar het is de opgedofte vanillecake. Super lekker recept. En ondertussen heeft mijn eerste kerstbrood ook gerezen. Een super mooi gerezen. Het is echt gewoon gigantisch geworden. Dus daar ga ik nu de vulling in stoppen. Dus de rozijntjes en de suiker. En dan moet hij nog een keertje rijzen. Een kwartiertje. De marspijn erin. En dan nog eens 3 kwartier rijzen. Dat ik dit gedaan heb, begin ik aan het tweede deeg voor mijn tweede kerstbrood. Het deeg voor kerstbrood nummer 2. Yummy! Dit is ondertussen de tussenstand. We hebben net de kalkoen uit zijn badje gehaald. En die moet nu tot kamertemperatuur komen. Ik heb hem gewoon in een kom gezet met een doek erin. Zo kan die netjes zeg maar tot kamertemperatuur komen. En alles wat er afdrupt is dan gelijk opgevangen. Want ik heb geen rekje meer. Geen droogrekje. Dat heb ik allemaal in gebruik. Hier. Kerstbrood 1 is bijna gebakken. Kerstbrood 2... staat hier. Die is voor de laatste keer aan het reizen met de vulling erin. En dan mijn cake, die is daar aan het afkoelen op een rekje. En daar moet straks poedersuiker over. Hij is echt super goed. Hij lijkt misschien op camera iets donkerder dan dat hij in het echt is, maar hij is echt super squishy en good en yummy. Ah ja, en de vulling voor de mince pies, die is hier mooi aan het afkoelen. En dan ga ik nu beginnen aan het deeg daarvoor. Ik heb me eventjes iets meer zeg maar toonbaar gemaakt, aangezien ik nog snel een video ga filmen voor vanmiddag. Voor zeg maar om zaterdag om 4 uur. Ik hoop dat hij nog op tijd gaat zijn, want het is nu al 2:30. Dus misschien dat hij dan 1 uurtje later is. Maar ik heb mijn adventkalenders nog niet gedaan. Dus super leuk, dat ga ik nu doen. En mijn haar is een beetje blop overal. Maar dus de laatste dag van mijn adventkalenders. Of toch voor 2 van de 3. Maar aangezien dat er op de 25e geen vlog online... Allee, voor vlogmas dag 25 komt er geen vlog online. Maar een challenge die ik bedacht heb om met Zoe te gaan doen in een heel kerstthema. Mag ik van mezelf alles openmaken vandaag. Dus voor degene die zeiden in het begin, ik zou me nooit kunnen inhouden. Ik nu ook niet meer. Oké, dag 24. Laat ik een beetje plaatsmaken. En mooi, zucht nogal, jong. Maar niks gedaan vandaag. Hij gaat al liggen zuchten. Nee, grapje. Hij heeft al van alles gedaan. Laat ik de camera even... Kan je even de camera vasten? Ah, dan is het ineens... Please? Dan moet ik helpen. Please? Oké, dag 24. Als ik hem open krijg, natuurlijk. Zeg maar, joh. Tadaa!
Een mooi paletje. Oh, super cool. Kijk eens. Even kijken wat ik hem kan openmaken. En de klok van mijn kerstbrood gaat. Die moet in de oven nu. Snel! Tada! Echt super mooi. Een beetje naked-achtige kleurtjes. Maar iets bruiner, zeg maar. Heel mooi. Dat is echt een heel mooie finale. Even een kleine adventbreak voor de tweede kerstbrood in de oven te stoppen. I'll be right back. Oké, ik ben weer terug. En dat betekent dat ik hier twee vakjes mag opendoen. Aangezien dit een adventkalender is tot zeg maar 25 vakjes. Dag 24. Here we go. Ta-ta-ta. Nice. Oké. Het heeft een mooie verpakking. Ik krijg het er niet uit. Oké, wat is dit? Kerastase Cultimin Oleo Complex Solid Serum with Beautifying Oils. Daar is die. Dus dit is een vast serum. Ik ga hem even openmaken voor jullie. Ik ben te benieuwd. Dit ziet er zo uit. Het ziet er maar echt een super luxueus productje uit. Het is ook echt gewoon een glazen potje. Dus daar ben ik heel blij mee. Dat is een heel mooie, zeg maar, halve finale. Want hier is ook een finale. Happy Christmas van Jasmin. Superleuk. Dus dit is een heel lief kaartje van de pers, mevrouw van Jasmin. Superleuk dat ze daar een persoonlijk berichtje op heeft geschreven. Dus daar zat geen productje in, maar dit is even leuk. Dus dan is dit eigenlijk de officiële finale. Superleuk en heel erg bedankt Jasmin voor deze mooie kalender. En dan hier, daar ben ik ook heel benieuwd naar, die zit hier bovenaan. Laten we eens kijken. Dag 24. Oeh, Booster Detox. Oké, super mooi productje. Ook best wel best een zwaar product. Er zit ook een hele uitleg bij. Een soort, zeg je dit? De bijsluiter noem ik dit altijd maar. Die zit er ook bij. Dus ik denk wel dat dit een heel mooi product is. Even kijken hoeveel milliliter. 15 milliliter. Voor de mensen die iets vroegen om eens een algemeen beeld te geven wat dat er allemaal in de verschillende kalenders heeft gezeten. Dus dit is de kalender van Clarins. Die zag er zo uit. Met allemaal leuke koekjes en zo aan de binnenkant. En dit is alles wat ik er heb uitgehaald. Dus hier zijn een aantal testerproductjes, een mascara, een aantal sleutelhangertjes. Dus er zitten wel een aantal opvullertjes in die van Clarins. Nu moet ik ook wel heel eerlijk zeggen, ik denk dat dit ook de enige kalender is dat je kon kopen, zeg maar. De andere twee, daar ben ik niet heel zeker van. Ik denk dat die twee enkel voor die en deze van Kerastase, die enkel voor pers en zeg maar cadeaudingen waren. Dus deze kon je wel echt enkel kopen. En ik denk dat die rond de 80 euro lag. Er zaten twee lippenproductjes in, een oogpotloodje, een mooi serum, dus een basis, mooi blush paletje, detox dan, nog een lippenproduct en dan drie vrij grote producten. Deze is ook full size, dat weet ik, en denk die twee ook. Dus dat is de inhoud van de Clarins adventkalender. Overal vind ik hem wel heel mooi, alleen jammer van de opvullertjes. Dan de adventkalender van Kerastase, die zag er van binnen zo uit. Dat is echt een gigantisch enorm ding, als je kijkt tegenover die van Clarins. Is die echt wel heel groot. Daar zaten deze in. Dus ook geen full-size producten. Behalve misschien het laatste product. Omdat het vrij... Ja, serum heb je niet zo heel veel van nodig. Maar alleszins vind ik dit wel heel fijne groottes van producten. Om bijvoorbeeld op reis mee te nemen. Ik vind het heel mooie producten. Dus bijna van alles zat er een shampoo, een conditioner en een maskertje van in. Dus het volledige setje zat erbij. Dus dat vond ik heel positief. En dan natuurlijk, ja, ik zeg het gewoon eerlijk, de grote winnaar der adventkalenders van dit jaar. Ook deze adventkalender was niet te koop. Dit is enkel, zeg maar, voor pers en, ja, ik denk mensen die bij L'Oréal werken. Het was een adventkalender van L'Oréal Paris. Nu, als ik heel eerlijk mag zijn, als je zoiets met allemaal full-size producten moet kopen in de winkel, ben je meer dan 200 euro kwijt. Dat is nu eenmaal zo. Een mascara kost al gemakkelijk 15 euro. Zaten er drie in, dus reken maar uit. Dit waren geen testers. Het waren allemaal full-size producten, dus
Ja, dit was een ding dat niet te koop is. Dus het is misschien een klein beetje oneerlijke concurrentie tegenover die van Clarins. Aangezien dat die ja, meer als cadeau bedoeld is vanuit L'Oréal. Maar ik vond hem wel heel leuk om open te maken met jullie. Ik moet trouwens 2 nagellakjes er nog uitvissen, aangezien ik die er nog niet heb uitgekregen. Ik vond het echt ook een heel leuk vormgegeven en een mooie kubus. Dus van mij mogen ze dat eigenlijk best wel verkopen, maar dan misschien gewoon. Ja, dan toch met een aantal kleinere producten erin. Dus bijvoorbeeld zo wat kleinere potloodjes of wat kleinere mascara's. Zoe, is dit echt gewoon net hetzelfde beeld als vorig jaar. In zijn kersttrui hapjes aan het maken. Dat is zijn taak. Altijd. En hij gaat straks ook witlof, karamelliseren. En hij stond erop om dit jaar zijn thermometers te gebruiken van de barbecue bij de kalkoen. Dus dat gaan we lekker doen. Dus dat is lekker professioneel. Ik ben ondertussen bezig met de tafel te dekken. Zoe en ik hebben het eigenlijk vandaag een beetje op ons genomen, aangezien mijn moeder thuis komt vandaag van werk. Dus voilà. Ik heb de borden gezet. We hebben eigenlijk gewoon een hele bak met decoratie. We hebben eigenlijk gewoon 2 jaar of 3 jaar eens even helemaal andere decoratie gekocht altijd. Gewoon zo een voorbeeldtafel en die hebben we gewoon helemaal nagekocht. Maar sindsdien doen we dat dus niet meer, maar hergebruiken we gewoon alles en combineren we alles. Dus ik heb dit ding, maar ik heb er geen kaars voor, want het is eigenlijk de bedoeling dat daar een kaars in zit. Dan heb ik zo'n slinger met diamantjes eraan. Ik heb hier gouden bolletjes. Onderaan heb ik zilveren blaadjes, maar die heb ik vorig jaar gebruikt. Ik heb ook nog deze. Maar wat het dit jaar geworden is, is eigenlijk heel simpel. Ik ben er helemaal niet zo goed in hoor. Ik zeg het gewoon eerlijk. Ik heb dit lopertje gebruikt. Het is eigenlijk zo'n soort, ja, ik weet eigenlijk niet wat het is. Lopertje, die heb ik in een V gelegd. Over de tafel in plaats van is gewoon recht. Ons torentje dat we vorig jaar volgens mij ook gebruikt hebben. Daar heb ik zo'n bloem in gepropt. En dan heb ik 2 kleine kerstboompjes aan elke kant gezet. En 2 kaarsen. En dan natuurlijk de borden. En het sausdingetje. En de wijnglazen staan al. Dat is de schaal voor de kalkoen. Verder hebben we overal kaarsjes gezet en zo. Dus dat is wel echt gewoon gezellig. Dus ik denk dat de tafel wel oké is. Sober maar gezellig. Ik heb mijn cake ook helemaal besprenkeld met poedersuiker. Ik kan alleen de versieringen niet vinden die ik er meestal op prik. Meestal heb ik zo'n kerstboompje en een kerstman. Maar dat is nu geen ramp, hè. Ik weet niet of ik de kalkoen al heb laten zien. Hier is hij. We hebben hem met een satéprikkertje eventjes hier van boven helemaal dicht geprikt. Maar dit is het beestje. Ik ben hier nu het bedruipsel aan het laten smelten. Dus boter en ahornsiroop. De jus is daar eigenlijk veel te hard aan het koken, maar ik heb hem net al veel zachter gezet. En dan de besjes, die maken we altijd gewoon zo klaar. En dan 5 minuten voordat we aan tafel gaan, zet ik die op het vuur en is dat zo klaar. En dan moet Zoe enkel nog de witlof doen, want hij gaat witlof karamelliseren. Eigenlijk was ik nog van plan om nog mince pies te maken, maar daar ben ik eigenlijk niet meer aan toegekomen. Ik heb het deeg gemaakt, dat ligt in de koelkast en de vulling. Maar ik heb ze gewoon nog niet kunnen maken en in de oven kunnen doen. Dus dat is dan voor morgen. Morgen is er ook nog een dag. Ben je blij dat het kerst is? Precies niet. Nee. We hebben toen al snoepjes. We hebben de rest al hapjes gekregen. Wat, hè? Ik kan niet wegkijken van Paulien. Toch weg. Ik heb ook chips en kerstmenu boven gehaald van Renske en zijn dessertje, koekje. Dus dat staat ook klaar voor zo. Kerstdiner voor Chip. Jam, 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 jam. Mooi zit. Zitten. Blijf. Mooi blijf. Hebre. De eerste paar cadeautjes zijn geopend en we hebben het voorgerechtje gehad. Dus we gaan nu lekker aan het hoofdgerecht beginnen. Mijn leuke kaarsen daar nog staan. Maar er zijn nog genoeg pakjes om open te doen. Kijk, deze is er nog uitgekomen. Die is van mij. Piep. Kijk, mijn voeten. Sneak peek. Sneak peek. Jawel. Nee. Dat is voor de hond. Ja, is die voor u. Paulien krijgt het kleinste pakje. Dat is voor mij. Leuk, hè? Hoe is het best dat ik dat snijd? Oké, here we go. Zoe gaat hem snijden in zijn kersttrui. Uiteraard. Hoe moet ik het snijden, Bol? Ik heb geen idee. Kijk, die poten zijn helemaal kaal geworden, maar hij ziet er wel echt super lekker uit. Zo, een sneertje? Ja, maar we moeten ook vulling, hè? We hebben hier bessensaus, we hadden even geen andere kom, dus het ziet er heel weinig uit, maar we zijn echt niet gierig. Zelfgemaakte kroketjes. En de pimentju. En we hebben besloten dat we de witlof morgen maar doen. En de beste mayo die er bestaat. Yummy, yummy, yummy. Oké. Ik had zo'n klein plakjes proberen te doen. Dus. Oh, niet in de kaars.
erop. Christmas exploded. Oh my god. Boom is leeg. Hond is dood. En het is heel hard uit het pak gekomen. Het is ondertussen 1:30 of zelfs al bijna 2:15 s'nachts. En wij hebben kerstavond afgerond. We hebben het echt super fijn gehad. Ik heb echt heel mooie cadeautjes gekregen. En Zoe heeft ook mooie cadeautjes gekregen. En mijn moeder ook natuurlijk. We hebben heel lekker gegeten. Ik vind dat de kalkoen dit jaar, als ik het mag zeggen, mij het beste gesmaakt heeft tot nu toe van altijd. En we hebben echt gewoon kei lekker gegeten. We hebben het echt lang gerokken. Het is 2:30. We zijn om 6:00 begonnen. Ja, zoiets. 6:30. En ja, voilà. Dus we hebben er lekker rustig over gedaan. Het was een supergezellige avond. En morgen gaan we gewoon gezellig chillen en een beetje gezellig genieten van onze cadeautjes en van de gezelligheid. Dus ook hierbij, dit is de laatste echte vlogdag van Vlogmas. Voor morgen heb ik een soort finale aflevering, zal ik het maar zeggen. Met een leuke challenge die ik heb bedacht voor Zoe en mij. Dus dat zien jullie morgen dan zeg maar als finale van Vlogmas 2016. Dus dan zie ik jullie morgen weer terug voor Vlogmas dag 25. De laatste Vlogmas van dit jaar. Ik vond het echt al heel leuk om te doen dit jaar. Hoewel dat het niet zo heel gemakkelijk was om te combineren met een voltijdse stage. Ik denk dat jullie dat ook wel hebben doorgehad. Dus ik hoop dat het volgend jaar toch iets zeg maar combineerbaarder is en dat het iets gemakkelijker is en dat ik ook wat interessantere dingen heb om te laten zien op sommige dagen. Ik hoop dat jullie er alleszins toch nog wel van genoten hebben, maar ik zie jullie morgen sowieso weer. Tot morgen!